Beste kijkers, goedendag. Ja, we beginnen met een schattig lentetafereel. en Die is gefotografeerd door Adriano Jansen uit Rotterdam in Kralingen. En daar is het eerste zwanennest uitgebroed. Nou, schattig plaatje natuurlijk. Nou, zo schattig ziet het weerbeeld in ieder geval vanavond en vannacht niet uit. Want er gaan een aantal buien vallen in de regio. In de loop van de nacht moet het op de meeste plaatsen waar we wat droger gaan worden. Temperaturen komen niet voor lager uit dan zo'n 10 of 11 graden. En de wind aan zee waait vrij krachtig. Windkracht 5 uit het zuidwesten. Ja Dan woensdag overdag dan krijgen we een mengelmoes van veel bewolking. Ook af en toe zon. In de loop van de dag zullen zich een aantal buien gaan ontwikkelen. Met name diepe landinwaarts naar de kust toe, daar is het toch wel een stuk beter. Met wat meer ruimte voor de zon. En daar zal het ook meestal gewoon droog blijven. Temperaturen 15 graden vlak aan zee. 17 graden in de buurt van de Drechtsteden en in Gorkum. En dan bij een matig tot vrij krachtige wind. Windkracht 4 of 5 uit zuidwestelijke richting. De dagen na morgen blijft het in ieder geval tot en met moederdag... Uitermate wisselvallig in het Rijnmondgebied. Donderdag in de loop van de dag dan krijgen we te maken met een regengebied, een temperatuur van de graad of 14. Vrijdag dan weer een wisselende bewolking, met verspreid over de regio een paar buien, een graad of 15. Zaterdag dan een enkele bui met af en toe zon, een graad of 15. Ja, en zondag waarschijnlijk moederdag, dat dan worden meerdere buien verwacht. En dat bij een temperatuur van de graad of 14. Kortom. Ja, echt standvastig lenteweer is beslist niet aan de orde. En ook de temperatuur, ja, die stelt zich wel een beetje teleurstellend op voor de tijd van het jaar. Nou, maakt u mooie weerfoto's? Dat kan met, het, met dit wisselvallige weerbeeld uitstekend. Dan kunt u ze insturen naar weerfoto.nl. En zoals u ziet achter mij, heeft dat Kees Storen uit Wateringen ook gedaan. Vrije foto gemaakt langs de kust bij Hoek van Holland. Nog een prettige dag. Graag tot morgen.